Aan allen die deze plaat hebben toevertrouwd aan een kostbare audio-installatie, ter gelegenheid van weet ik veel en nog zoiets, is het dan eindelijk zover. Chef van Oekel, dat ben ik dus. Greatest Hits. We beginnen meteen, maar ik heb nog wat anders aan mijn kop. Dan gaan we voor een plaat aan elkaar lullen. Reeds. Kan die? Komt er nog wat van? Wat een organisatie van lik me reet. De plaat is amper begonnen en ik sta al voor gek. Waar blijven jullie nou? Ah, daar is al een flinke bak ruis in aantocht. Cirkel met vette scheu, soep vooraf, ja dat is mijn menu. Kantjes met bruine bonen, flink veel ei, niet van dat gewone. Blokken kaas met mayonaise, warme friet en ook saucijsen. Sperziebonen uit het vet, pap van brood, zo is maar net. Arme kip, zo van het spit, flink veel aardappelen, waar een korstje aan zit. Een lekker brakje met een kuiltje jus, schartig spek, dat is wat ik lust. Gebakken meel, versierd met een sprotje, zure bomen uit een potje. Ossetong in hete brei, gegarneerd met dampende brei. Zwanenhals gevuld met druiven, paardenhoef om af te kluiven. Wat dacht u van een pudding met bessensap? En als toetje garnalenbak, slappe thee en vruchtenijsjes, lendenlappen met vele radijsjes. Gebraden haan in druipend vet, koffie toe en dan naar bed. Het sport met warm kroketten en een doekje om de mond te betten. Oude kaas in vele talen, oude vis kan veel verhalen. Rode wijn en pruimendampen, zeer veel drank en ook fazanten. Tonnemeer en stapels brood, harde borst vol kokosnoot. Bitter sausje van